Dit zijn we zo gewend, hè? Van jongs af aan tekenen we op witte ondergronden. En dat terwijl je natuurlijk ook op een gekleurde ondergrond kunt werken. En dat heeft wel zo zijn voordelen. Eerst zal ik kort even de voordelen van het werken op een gekleurde ondergrond uitleggen. En dan laat ik het even zien aan de hand van een praktijkvoorbeeld. En op het eind van de video laat ik zien hoe je je ondergrond een kleur kunt geven. Voordat we naar de voordelen gaan kijken, eerst even dit. Het is heel goed om je er bewust van te zijn dat kleuren enorme invloed op elkaar uitoefenen. Als ik een licht vlakje op een witte ondergrond zet, dan zeggen we dat is een donker vlakje. Zet ik hem op een donkere ondergrond, dan zeggen we wat een licht vlakje. En het is dezelfde kleur. En als je er andere kleuren omheen zet, dan gebeuren er ook allerlei aparte dingen. Onze waarneming van dat vlakje wordt helemaal beïnvloed door de kleuren eromheen. En dat gebeurt dus ook als je een ondergrond een bepaalde kleur gaat geven. Werken op een gekleurde of getoonde ondergrond heeft veel voordelen. Meer voordelen dan nadelen eigenlijk. Het eerste voordeel, eigenlijk is zo'n wit vlak behoorlijk lastig om mee te werken als je er even bij stilstaat. Het klinkt misschien wat overdreven, maar je wordt door al dat wit een beetje verblind, waardoor het lastiger wordt om kleuren te beoordelen. Al maak je het wit maar iets minder wit, dan heeft dat al een heel groot effect. Dan krijg je eigenlijk al veel meer rust aan je ogen. Voordeel 2. Kijk, als je op wit werkt, dan kun je alleen maar steeds donkerder gaan werken. Bij een gekleurde ondergrond kun je ook van donker naar licht werken. Dan krijg je heel veel cadeau en heb je veel eerder een 3D-effect. Voordeel 3. Het scheelt veel tijd als je een bepaalde kleur gebruikt die je in je werk sowieso al nodig had. Je kunt natuurlijk in plaats van lichtgrijs of iets dergelijks ook een andere kleur pakken. En voordeel 4. Werken op een gekleurde ondergrond geeft eenheid aan je schilderij en zorgt voor een professionelere uitstraling. Als je iets simpels neerkrabbelt op een wit vel, dan is het toch ja, leuk. Maar op een gekleurde ondergrond krijgt het meteen een mooie look en echt een professionele uitstraling. Als je op wit schildert en er zijn nog stukken waar je niet bent geweest en het wit komt daar dan tevoorschijn, dan ervaren we dat op de een of andere manier als onaf. Ik heb hier twee schematische hoofden neergezet en ik ga het ook niet heel gedetailleerd allemaal uitwerken, dus het wordt geen meesterportret of iets dergelijks. Maar ik wil wel graag even het verschil laten zien tussen het werken op een witte en op een gekleurde ondergrond. Nou zie ik al, op het beeld lijkt het net, en dat is ook een soort optisch bedrog, alsof dit in de zon staat en dit in de schaduw zit of iets dergelijks. Maar dit is gewoon een grijze ondergrond en dit is gewoon wit. Dus hier zie je eigenlijk al direct hoe verblindend dat wit werkt. Want we denken dan dat dit heel donker is, terwijl dit eigenlijk helemaal nog niet eens zo'n donkergrijs is. Bij een witte ondergrond kan ik eigenlijk alleen maar van licht naar donker werken, want ik heb niks anders dan licht. Bij een gekleurde ondergrond, of een donkerdere ondergrond, hoeft niet eens zoveel donkerder te zijn, maar dan kan ik zowel naar donker toe werken als naar licht. Ik kan hier namelijk wit in schilderen en ik kan hier zwart in schilderen en alles wat ertussen ligt. Mijn aanpak voor de witte zou zijn om te beginnen met de omgeving. Dan krijg ik al een beetje een beter beeld van hoe de kleuren zitten. Nou, die omgeving kan ik in dit soort grijs doen. En waarom doe je nou eerst de achtergrond, zul je zeggen. Nou, dan kan ik beter beoordelen hoe de kleuren gaan worden. Of de licht en donker ten opzichte van elkaar. Maar ook, als ik eenmaal de kop heb geschilderd, hè, als ik hier allemaal aan heb gewerkt en ik moet dan de achtergrond er nog omheen gaan schilderen, dan moet ik er zo heel precies omheen gaan schilderen en dat is dan een heel gedoe. Nu maak ik me niet zoveel zorgen over waar de grenzen zijn. Hier overlapt het misschien een beetje, maar dat kan ik later altijd terughalen als ik aan het portret zelf ga werken. Dan schilder ik gewoon over de achtergrond heen. Deze heeft nu een achtergrond, dus nu komt er al wat meer leven in de brouwerij. En dan zou ik ervoor kiezen in dit geval om te beginnen met wat ik zeg, wat ik denk dat de donkerste stukken zijn. Want dan heb ik een beetje een balans tussen het wit en het allerdonkerst. En de donkerste stukken bij dit portret, dat zijn de oogkassen in ieder geval. Dus dat doe ik zo. Tot hier ongeveer, denk ik zo. Dan hebben we nog de onderkant van de neus. De lippen, de onderkant van de bovenlip. Dit is natuurlijk allemaal heel schematisch hoor. Maar je ziet wel, het begint een beetje driedimensionaal te worden. Dan hebben we vervolgens nog de onderkant kin, is heel donker. En hier zit dan eigenlijk een beetje donker op de kaaklijn. Zo. Hier een beetje de nek. Nou, ik doe het gewoon zo.
Oh ja, in het oor. Laat ik die arme kerel zijn oor niet vergeten. En zo. Hupsakee. Zoiets. En doordat ik nu hier deze achtergrond heb bedekt en dat wit heb en nu de donkerste grijs die ik ga gebruiken in dit schilderij, weet ik dat de rest daar allemaal tussenin moet komen te liggen. Goed, dat is ook een heel ander verhaal. Dat gaat over waardes van kleuren. Daar kom ik ook nog een keer op terug. Maar waar het om gaat, door dat wit heb ik nu een soort heel hard contrast overal en is het best moeilijk in te schatten hoe het gaat uitpakken. En daarom ga ik nu laten zien bij dit schilderij hoe het hier gaat. Hier hoef ik eigenlijk voor mijn gevoel al niet eens iets aan de achtergrond te doen. Ik heb al een achtergrond. Dan zal ik hem, want dit is natuurlijk de broer van die, hè? Dat zien jullie wel, hè? Dat zijn broers. In ieder geval, ik ga deze hetzelfde aanpakken. Dus ik zal daar ook eerst de donkerste stukken eens inzetten. Nou, dan gaan we weer naar die oogkassen toe. Zo. De onderkant van de bovenlip. Ja, dan heb je nog dat dingetje daar zo onder de onderlip. Onderkant kin. Oh ja, trouwens, nu ik toch bezig ben, zien jullie dat? Waar ik het net over had, dat beoordelen van de kleur. Dit is precies hetzelfde grijs. Alleen op dat wit ziet het er hartstikke donker uit. En op dit schilderij valt dat wel mee. Hier, en dat is ook logisch, want er zit hier al een grijs achter wat al in de buurt zit. Maar hier is het dus best moeilijk om die kleur grijs te beoordelen. Want die lijkt hier heel donker. En hij is ook wel donker, maar het is nog lang geen zwart. In ieder geval, zo heb je een beetje een idee van hoe moeilijk dat wit het eigenlijk soms maakt om dingen in te schatten. Nou ga ik gewoon even verder. Zo, kaaklijn. Ik behandel ze maar gewoon als gelijken. Hè? Dat is wel zo eerlijk. Zoiets. Heb ik alles gehad? Ja, hè? Oké. Dat was de donkerste kleur. Nu komt... dit wordt echt kicken. Kijk. Dit is echt leuk, want ik ga nu dus het lichtste licht erin zetten. Bij deze. En dan moet je zien wat er gebeurt. Dat is echt heel gaaf. Hier bijvoorbeeld. Zo. Ja, ik trek gewoon heel veel dingen samen. Hier. Natuurlijk zit er eigenlijk in zo'n kop veel meer nuances dan wat ik hier nu doe. Het is maar een schematische opbouw, maar zie eens wat er gebeurt. Hier hebben we iets meer precisie nodig, anders is het effect weg. Dat zou jammer zijn. Zo. En kijk eens. Dat is toch super gaaf? Dat is meteen helemaal 3D. En zo pak ik hier eventjes een stukje van het ooglid. Zo. Kan ik hier ook doen. Zo. En nou komt het. Dat is ook leuk om te doen. De neus. Die is lichter dan de achtergrond. Dus die steekt mooi tegen de achtergrond af. En nou ga ik even de andere stukken waar het licht moet zijn ook even aanpakken. Hé, hey, dat is mooi toch? Dat effect zo. En bij zijn oor moeten we ook nog even wat doen. Want anders is het zielig. We beginnen al een heel mooi driedimensionaal beeld te krijgen. En ik krijg dus heel veel cadeau omdat die achtergrond al grijs is. Hier heb ik dat gevoel helemaal niet. Ik krijg hier minder cadeau. Ik ga nu eerst daar ook eens de lichte stukken inzetten. En kijk eens wat een verschil. Die lichte stukken hier, als ik die hier erin zet, ziet dat er heel donker uit. Nog. He, als je het vergelijkt met daar. Dus het effect is gewoon compleet anders als je aan het werken bent. Het is een hele andere manier van doen. En bij dit heb ik eigenlijk altijd meer het gevoel alsof ik aan het beeld houden ben. Hupsakee, kerel. Kijk, daar heb je ook een beetje een hoofd, hè? Zo, dan krijg je ook een neus. Fijn, hè? De bovenkant kin. Deze begint nu ook een beetje driedimensionaler te worden. Oh ja, de zijkant neus had ik meegepakt. Was ik alweer vergeten, maar dat doe ik hier ook. Gaan we tot daar ongeveer. Zo. Zijn broer die begint er ook al aan te komen, zie je wel? Dus dat waren de lichtste stukken. En om het nou nog even een beetje af te maken, ga ik ook de iets minder lichte stukken er nog in doen. Maar ik hoop dat je zo wel een beetje een idee krijgt van hoe dit in zijn werk gaat. En hoe leuk het is om op een gekleurde achtergrond, ondergrond te werken. Dit zal heel leuk zijn. Dat vind ik altijd van die mooie dingen. Dat maakt het net even spectaculair. He, dus dat is een hele subtiele schaduw. Gaan we bij die andere gaan we dat ook even doen. Komt ie hoor. Dit maakt het echt zo spectaculair, dat 3D.
Dat is nog steeds het leukste wat er is van tekenen en schilderen. Dat je op een plat vlak iets driedimensionaals creëren. Dat blijft zo leuk. Nou, dan. Zijkant, hoofd. Nou, het begint toch te komen. Dat is toch leuk zo? Gaan we hier ook doen. Kijk eens, hé. Wat een mooi hoofd. Daar zitten veel hersens in. Goh, daar heb je tenminste wat aan. Ik ben nog iets vrij essentieels vergeten en dat is het achterhoofd. Arme kerel. Ja, daar kun je goed mee voor de dag komen hoor, met zo'n hoofd. Keurig. En eigenlijk heeft dit schilderij nu al echt het effect dat het klaar is. Terwijl bij dit denk je van, nou daar moet nog wel het een en het ander aan gebeuren. Natuurlijk, ik heb hier nog niks gedaan. Maar zie je ook dat hier het wit, als ik een beetje slordig schilder, dat heb ik hier ook gedaan. Maar hier heb ik ook slordig geschilderd. En dan zie je dat daar waar ik overal een beetje omheen ben geschilderd, komt dat wit er doorheen. En dat geeft het iets amateuristisch. En bij deze heb je dat helemaal niet zo. Dit lijkt gewoon op een schilderij. En deze, dat ziet er toch een beetje knullig uit. We moeten het wel een beetje eerlijk houden. Dus ik zal hier even iets van een soort van nek aandoen. Nou, dit zou je dus zelf ook eens kunnen uitproberen. Het is heel leuk om te doen, want het is net alsof je aan het beeldhouwen bent. Ja, ik hoop dat jullie daar ook zoveel lol aan gaan beleven. Ik ga nu eerst nog even laten zien hoe je een ondergrond een kleur geeft. Hoe je dat kan doen. Meestal behandel je je ondergrond voor met gesso. Op doek of op hout, maar ook op papier kun je dat doen. Meestal doe je dat in een paar lagen. Vooral op doek geef je het een paar lagen gesso. In de laatste laag kun je natuurlijk een kleur door je gesso heen mengen. Dus dan doe je gewoon een beetje van je acrylverf erdoorheen. En dat smeer je op je doek. Ook dat kun je weer op verschillende manieren aanpakken. De eerste manier die ik even laat zien, die in het begin denk ik wel het handigst is. Is je giet een beetje van de gesso in een, bijvoorbeeld een yoghurtbak. Dus dan moet je wel eerst eventjes al die yoghurt opeten. Maar goed, het is voor een goed doel. Je kunt daar wat van die gesso in gieten. En stel dat ik nu dat doek wat ik hier heb een lichtgrijs wil maken. Doe ik er een heel klein toefje zwart in. En dan moet je echt uitkijken. Eerst liever te weinig dan te veel. Kijk, ga ik het even door elkaar mengen. En je ziet dat met heel weinig zwart wordt het direct al behoorlijk grijs. In dit geval dus grijs, hè. Maar je kan natuurlijk dus ook andere kleuren nemen, hè, als je dat wil. Dus dit is manier 1. Nou, daar gaan we dan. Nu smeren we het doek daar gewoon mee in. Voilà. Kijk, die is mooi klaar voor gebruik. Een lichtgrijze ondergrond. Je kan dat dus ook op papier doen. Dus ik heb nog wat van die grijze gesso. Ik heb hier acrylpapier. Dat is vrij stevig papier. En ook als je papier insmeert met gesso, kun je er heel mooi overheen schilderen. Dus dan hebben we een papier voorbehandeld met gesso. Dat kan dus ook. Dat kleur geven aan een gesso kun je ook nog op een andere manier doen. En dat is als volgt. Dan moet je alleen wel een beetje doorwerken, want je gaat dan nat in nat werken. Maar ik smeer het hier nu in, dit papier. Ik doe het even voor op een papier. Nu zie je bijna geen verschil natuurlijk, omdat dat papier al wit is. Nu denk ik, ik wil er een beetje gebrande omber doorheen. Pak ik een klein tikje. En dat smeer ik er doorheen, terwijl het nog nat is. Kijk, dan moet je wel aardig doorwerken. Maar dan kun je dat zo mengen. En dan kun je het zo licht of zo donker maken als je wilt. Kijk, en dan heb je dus, dit stuk heb ik gedaan, heb je ook een perfecte gekleurde ondergrond waar je heel mooi op kunt schilderen. En dat is dus door het nat in nat te doen. Dus dan hoef je niet eerst die Griekse yoghurtbak leeg te eten om het over te kiepen. Dus dat, als je niet van yoghurt houdt, is dit de beste manier. Nu nog even een voorbeeld als je geen gesso wil gebruiken, maar gewoon acrylverf. Want dat kan ook. Je kan ook met verdunde acrylverf werken. En je kunt de acrylverf natuurlijk verdunnen met water. Het enige nadeel daarvan is dat als je het te veel verdunt, dan verdun je dus eigenlijk de lijm die in de verf zit, die ervoor zorgt dat de verf aan het doek blijft plakken of aan je papier. En als je het te veel verdunt, dan laat het eerder los van je papier. Het droogt niet meer zo watervast op. Dus zeker als je dat als grondlaag gaat gebruiken, kun je in de problemen komen, want de volgende lagen kunnen die laag eronder aantasten en eraf halen. Maar het kan wel, maar er zitten dus wat risico's aan. De betere manier is om het te doen met medium, om daarmee je verf te verdunnen. Dat ga ik ook laten zien. Ik laat eerst even zien met water. Nou, het spreekt denk ik wel voor zich. Ik doe even wat op mijn palet. De eerste techniek is
met water. Nou, je kunt je papier bijvoorbeeld vast een beetje nat maken. Dan pak je een klein puntje van die verf. En je ziet dat dat heel nat is. En de plakkracht van de verf zal dus aanzienlijk minder zijn dan wanneer je de verf rechtstreeks uit de tube gebruikt. En dat is dus een beetje een nadeel. Maar het kan hoor. Je mag alles zelf weten natuurlijk. Hier laat ik op dit stuk even de andere manier zien. Dat is als ik het verdun met een medium. Dus ik heb hier een medium om verf te verdunnen. Klein beetje er doorheen. Dat is dus eigenlijk acrylverf zonder kleur, waar ik dus nu een klein beetje kleurverf doorheen meng. Hierdoor wordt de kracht van de verf verdund, maar behoudt de verf wel zijn plakkracht. En het effect is als het goed is ongeveer hetzelfde. Ja, zie. Dus ik haal het nu gewoon van het palet. Heb ik een mooie ondergrond van alleen maar acrylverf en medium. En hier kan je met een gerust hart overheen schilderen. Dit droogt ook keihard op. Dat droogt gewoon watervast op, dus dat is geen probleem. Zo heb je wat verschillende manieren gezien, maar mijn voorkeur gaat echt uit naar werken met gesso. I love gesso.